Hey, goedemorgen. Goedemorgen, goedemorgen, goedemorgen. Het is in Noord-Nederland. Ben je in Noord-Nederland? Nee. Is het vakantie? Is het slecht haar vakantie? Maar. Oh. Zolang je haar maar beter zit dan de coach van je coach. Hoi Dennis. Sorry, grapje. Hey, wat ik jou wou vragen. Zit je lekker in je vel? Zou je wel nog lekker in je vel willen zitten? Ja, natuurlijk. Ik ben op zoek naar mensen. En het moeten wel mensen zijn, dus jammer. Ik was wel eens in mijn halen waar ik ook al mee doe, maar dat, nee, het is mensen die tegen 3 weken, dus 21 dagen, maximaal willen inzetten. Nou ja, maar je moet natuurlijk zelf weten hoeveel je inzet, maar die 3 weken hun best gaan doen om net een tikkeltje lekker in het veld te zitten. En natuurlijk in het zuiden van het land hebben we nog een carnaval. Dus dat is nou voorbij. Dus dan heb je 3 weken om even weer helemaal je lichaam. En dan ben je ook klaar voor de eerste. Wat was gisteren? Was het al 16 graden? Dus ja, ik denk dat het eind maart. Dat we al 25 graden hebben. Dus dan ben je helemaal klaar om in je crop top te gaan. Of in je korte broek. Of in je t-shirt. Maar ik loop altijd wel. Dus doe jij, ik heb het tegen jou, ja. Doe je mee? Ik ga het nog even. Ik ga het even helemaal in vorm geven zo. Maar het is niet vrijblijvend. Het is. Er zijn 3 dingen nodig. 3. 4. 4 dingen naar de 4. 1 is een toezegging van jou. Van ja, ik ga mij 3 weken volledig inzetten. Vanaf 2 maart. Dus dat is 1. Van ja, ik ga mij vol inzetten. 3 weken lang. 2. Je moet €5 inleggen. En van al die mensen die dan inleggen, leggen we dat bij elkaar. En dan gaat naar de eerste, tweede, derde prijs. Krijg dan geld. Heel simpel. Dus als je het goed genoeg doet, levert je geld op. En als het niet goed genoeg is, ja. Dus, van de stratencoach. Als je het niet goed genoeg doet, ja, dan ben je €5 kwijt. Maar ja, als je maar beter je best moet doen, toch? Het gaat wel vanuit mijn. Het is een pakket vanuit Herbalife. Of het is een. Ja. Dus om mee te doen. Het is ook een beetje om te laten zien hoeveel effect Herbalife kan hebben in 3 weken. Dus je moet wel het Herbalife ontbijtpakket hebben. Dus je moet op zijn minst. De ontbijtshake hebben. Maar als je het goed wil doen. Je ontbijt zeker minimum. Wil jij het? Kijk, je ontbijt zeker, die is voor 21 dagen. Maar dat is voor 1 keer per dag. Als je 2 keer per dag wil, dan heb je 2%. Gek. Maar het advies, als je wil dat die optimaal, als die shake optimaal zijn werk doet, dan is het advies om erbij te nemen. Begint het, hè? Vezel- en kruidentabletten. Die zorgen ervoor dat je lichaam helemaal goed gereinigd wordt. Dat alle voedingsstoffen die in de shake zitten, dat je die helemaal goed kan opnemen. Dus dat is de voeding. En een ander belangrijk ding is de hydratatie. Dus dan is daar de instant theedrank. Die jouw stofwisseling versnelt. Dus energie geeft en helpt extra vet verbranden af te vallen.
En, oh niet deze, aloe vera drank, maar dan zou ik niet deze. Yes. Aloe vera drank met mango, die is lekker, dat is gewoon limonade. Dat helpt jou om ook weer te reinigen van binnenuit, maar ook om te hydrateren, om genoeg vocht in je tot je te nemen. Want ik heb het... Hey Samuel! Als je niet tegen je verlies kan, moet je maar niet spelen. Dat is ook voor jou, als je niet tegen afvallen kan, moet je niet spelen. Goed. Ik heb gecheckt trouwens. Koffie telt niet. Als je wil afvallen, moet je niet heel veel koffie drinken. Maar goed. Hey, mijn persoonlijke doel... Gisteren heb ik een vetmeting gedaan en ik was wel een beetje teleurgesteld in mijn vetpercentage. Maar ik denk dat aan de weegschaal ligt. Dus ik krijg binnenkort ook een slimme weegschaal met vetmeting. En eigenlijk wil ik wel kijken of ik in die 3 weken, wil ik wel kijken of ik 10% vet kan verliezen. Ik weet niet of dat kan, maar proberen toch. Dus dat is mijn doel. En ja, ik leg ook €5 in. En ja, ik neem ook elke ochtend ontbijt. Ik denk dat ik ook voor de lunch ga, maar dat moet je niet tegen Sandra zeggen. Dan zeg ik gewoon, ja goed, chocolade ook 2 keer per dag. Nee, dat moet je niet tegen Sandra zeggen. Want tegen Sandra, nee, ik neem alleen ochtendshake hoor. Misschien doet Sandra ook wel. Doe even mee Sandra. Hey. Dus... Ik had er 1, 2, 3. Dus ja, ik ga meedoen. €5 ontbijtpakket. En 4. Dat is als je in de buurt woont. Wil ik graag met jou een nulmeting doen. Op de slimme weegschaal. En met de centimeter. Dus dan gaan wij meten. Meten. Ja, bijvoorbeeld je vetpercentage, je hoeveel spierkilo je hebt, je spiermassa. En je borst, nee. Je buikomvang, je tailleomvang, je heupomvang en je bovenbeenomvang. Want als je... Ik merk dat ik zelf niet zo hard meer ga in kilo's, maar ik ga wel heel hard in centimeters. Dus dat is ook handig om dat te meten. En als je te ver woont van Gollo om even van, hey, ik kom even voor een nulmeting. Dan mag je het zelf meten. En dan is het handig om een voorfoto en dan na die 21 een nafoto. Dus dan moet je even in je bikini of in je meest sexy setje. Bikini of iets. Een foto van voren en van opzij. En dan 21 dagen later weer dezelfde foto. En dan kan je het verschil laten zien. Plus dezelfde meetdingen. Hey. Om te kijken wie er het beste resultaat heeft. En gedurende die 3 weken zal ik elke dag ondersteunen. Een recepttip of een tussendoortje of een sportoefening of twee sportoefeningen. En is er ook ruimte voor jouw verhaal als je dat wil delen. En in welke vorm dan ook. Dus, vind je het leuk? Ik ga jou bombarderen met meer informatie erover. Maar als je het leuk vindt, vind ik het ook leuk. Dan hebben we contact, toch? Dus, doei!